Vertel Mieke, hoe gaat het met je? Heel goed, ja. Ik had toch wel een drukke periode gehad, optredens. En dat blijft doorlopen. Ik begin nu een reeks in België. 2 weken elke dag weer. En tussendoor promo voor de single. Hè. Dus je moet iedere keer toch weer aan die bel hangen van ik ben er nog en ik ben nog steeds bezig. Weet je wel. Dus daarom moeten we toch singles blijven uitbrengen, denk ik. En zijn we weer aan het verzamelen naar een nieuw album toe. En dat gaat eind van het jaar gebeuren. September, oktober moeten we nog even uitkomen. Dan komt er weer een verzameling van 40 jaar. Dus ja, daar zijn we toch weer druk mee. Het is het jubileumjaar. Ja. Nou, het is een beetje einde van het jaar, begin volgend jaar. Ik denk dat we het eind van dit jaar moeten doen. Het is zo rond die tijd. Ja. Er zijn heel veel optredens, dus daar wordt het sowieso gevierd. We zijn bezig met een tv-specialtje in elkaar te stoppen. We moeten even kijken of we daar uitkomen. Ik hoop het. En dan die box en de dvd die erbij hoort. Dus een 3-dubbele box met daarbij een dvd. Dat wordt het pakketje, jubileumpakketje. Ja, we hebben 200 titels waar we er dan, ik denk 60 of 80. Ligt eraan hoeveel schijfjes het worden. Het is echt van worden het er 3, worden het er 4. Dus dan moeten we moeten 120 liedjes gewoon laten vallen. En dat is heel moeilijk, want je moet je echt gaan schrappen. En ik vind die dan weer leuk. En mensen van de platenmaatschappij vinden die andere weer leuk. En ja, dus je moet een puzzeltje in elkaar leggen. En daar hebben we toch best nog werk mee, denk ik. Ik denk dat een kind zonder moeder niet mag ontbreken. Altijd. De zomertijd met Pierre Cardin, zaterdagavond met Danny moeten opstaan. De lentedag met Wolf moet erop staan. Ja, ik denk dat we gewoon al de hits, vooral alle top 40 nummers, dat die er eerst de hit en tipparade, dat die er eerst al in moeten. En dan komen we al heel ver hoor. Dan zitten we echt al aan zoveel titels. En dan moeten we gewoon onze lievelingsliedjes ertussen proberen te passen. Hè?